Ik ben Aniek Vijver en ik speel Sarah Jansen in de nieuwe serie Anoniem. En ik ben Jeroen Spitsenberger en ik speel samen met Aniek in de serie. Ik speel Jure Jansen, een geschiedenisleraar en man van Sarah. Dit ben ik, Jure Jacobus Jansen. Mijn vrouw is... Saar, ga naar huis. Ga wat leuks doen. Wat leuk dat jullie kijken. Hoe was het om met een masker op te spelen? Oh. Kon je er wel goed doorheen zien? Jouw hele goede vraag ligt eigenlijk het antwoord al besloten. Ja. Ik kon er niet zo goed doorheen kijken. Het was ten eerste wat warm, het masker. Het was benauwd, mag je best zeggen. Ja. Sterker nog, na een take of 11, dan stond het condens op mijn lenzen. Dus laat dit beeld maar even tot je doordringen. Daarbij was het masker zo afgesloten en met twee van die kijkgaten, waardoor ik als een soort paard, weet je, met oogkleppen... Ja, ik heb het heel vaak gezien. Je stond tegenover me. Daar had ik hele beperkt zicht. Ja. Dus het was wel echt zwaar. Zware tijd voor jou. Het was zwaar. Voor mij was het een hele leuke tijd, want... Je had geen masker op. Ik had geen masker op. En het grappige was dat... Jij moest dan die masker op. Ja. Eigenlijk waren die lenzen al beslagen op het moment dat actie net was geroepen. Klopt. En dan moest er een doekje. Dat is waarschijnlijk heel grappig. Ik heb heel erg vaak staan roepen van er moeten ruitenwissers op. Maar ja, dan heb je natuurlijk geen superheld meer. Dus nee. Slecht idee. Heb je wel eens props mee naar huis genomen van de set? Ja, het staat er echt op. Jongens. Het zal een reden zijn dat deze vraag in jou gesteld moet worden. Voor alle setdressers die nu kijken, als je iets kwijt bent, dan ligt het waarschijnlijk bij mij thuis. Wat heb je allemaal meegenomen van de set? Ik heb al niks meegenomen van de set. Ik neem nooit iets mee. Ik moet even goed nadenken. Met vier camera's, wees eerlijk. Nee? Ik heb het wel eens gedaan, maar dan wel in overleg. Het was voor een oorlogsfilm en dan hadden ze echt iets heel moois nagemaakt uit die tijd. Het zag er zo goed uit en dan bijvoorbeeld met mijn foto erop heel oud gemaakt. Ja, dat is daarna niet meer nodig, kan niet meer voor iets anders worden gebruikt. Dus dat heb ik dan bijvoorbeeld nu thuis. Leuk. Ja. We hebben bij Klokhuis geloof ik een keer gedaan dat er merchandise was van mij. Zo'n Barbiepop met mijn kostuum aan. Die heb ik meegenomen. Maar dat mocht, dus dat is niet echt. Nee, het is niet van meegenomen. Doe nog eens een vraag. In de serie maakt Jurre een cadeau voor Saar. Best een gek cadeau trouwens, maar dat moet je maar even inlezen. Nou ja, het is wel heel lief. Het is ook een moeilijk cadeau. Het is een lief cadeau, een moeilijk cadeau. Een lelijk cadeau. Zo. Tada. Wat is het leukste cadeau dat jij ooit hebt gekregen? Cadeaus zijn eigenlijk het beste als je onder de 10 bent, toch? Ja. Dus in die categorie heb ik een paar... ik had van die ijzeren... Ik ben al heel oud, dames en heren. IJzeren rolschaatsen uit 1920. En die gingen niet zo lekker. Die toen het nog vroor, oma. Die maakte zo'n geluid. Die hadden geen lagers en zo. Dat was gewoon old school. En ik wilde roller skates. Dit moet je uitleggen. Je had vroeger zeg maar schoenen met wieletjes erom. Hè? En die kreeg ik niet op mijn verjaardag. Toen heb ik een jaar lang gedroomd van die rolschaatsen. En dan leerde ik mezelf om in die droom te zeggen... Het is maar een droom en ik verheug je er nergens op. Want zometeen word je wakker en dan heb je die roller skates niet. Dat lukte. Nou, dat is een deel van zwaar. Maar toen kreeg ik het jaar erop, toen ik 11 werd, wel die rollerskates. Dus waarschijnlijk is dat mijn... Het was eigenlijk een soort omgekeerde manifestatie. Beste cadeau eigenlijk, die rollerskates. Je krijgt ze niet van de kosmos. Je krijgt je schoenen met wieltjes niet. Ja. Bam! Als je iets opgeeft, dan komt het toch naar je toe. Ja, heb jij wel eens een heldendaad verricht? Ja, dit is heel raar. Was dat een heldendaad? Dat is gewoon iets wat je doet. Mm-hmm. Daar denk je niet bij na. Ik dacht er letterlijk niet bij na. Ja. Wij hadden net een border collie. Oh. Dit is volgens mij 2 winters geleden. Ja. En Lea, zo heette onze border collie, die was nog klein. En die is super enthousiast in de winter. En die rent over een stuk, over ijs, bevroren sloot. Daar was het ijs wat dunner, dus ze gingen zo pam doorheen. En wat doe ik? En ik weeg toch ongeveer, zeker toen, 4 keer zwaarder dan mijn hond. Nou, 4 keer. Weet ik van nou, maar niet uit. En dus ik sprintte erop af en ik greep die border collie. En toen? Nou ja, ik zakte niet door het ijs. Dat weet ik ook niet waarom. Ik werd ineens gewichtloos. Ja. En ik had die hond zo bij de nekvel. En ik trok er eruit en ze was helemaal van slag. En er stonden ook van die hele domme mensen omheen die dan niet hielpen. Oh, die alleen maar zeiden, oh, dit is heel erg voor die hond. Ja. Oh, dat gaat ze nooit vergeten. Ja, ja. Dat ze vergaten jou. Ja. Ja. Want jij was de held in dit verhaal. Ja, ja, jeetje. Wat een verhaal, joh. Ja, hè? Maak wat mee. Heb je wel eens props mee naar huis genomen? Wat is een vaardigheid die jij op de set hebt opgepikt? Kan dus een praktische of een mentale vaardigheid zijn. Oh, ik weet, ik heb geleerd hoe je een pistool moest vasthouden. Ik had daar ideeën over, hoe je een pistool zou moeten vasthouden.
lijkt echt anders te zijn. Ik ben het al wel weer vergeten. Ja, maar... oké, maar goed, daarvoor zijn we acteurs. Ja. Het is allemaal korte termijn geheugen. Ja. Morgen weer vergeten dat we hier zaten. Ja. Wie is jouw favoriete superheld? Oh, mijn favoriete superheld. Ik denk Frozone uit The Incredibles. Die ken ik niet. Je hebt natuurlijk de familie Incredible en die hebben allemaal superkrachten. En dan is de beste vriend van Mr. Incredible is Frozone. En die kan alles laten bevriezen. Dankjewel voor het kijken. Ja, hartstikke bedankt. De nieuwe serie Anoniem is vanaf nu iedere vrijdag te zien bij BNNVARA op NPO 1. En je kunt hem ook streamen op NPO+.